Ik ben Ronald Corijn en ik smeed heel graag. Ik smeed 10 jaar nu. Omdat ik als kind eigenlijk liefde voor het vak heb opgedaan. Omdat wij een kunstsmid als buurman hadden. En ik ben het zelf ook gaan proberen. En ik vind het fantastisch om te doen. Ik heb het aldoende geleerd. IJzer warm stoken, erop slaan, kijken wat er gebeurt. En kijken wat ik wil. En hoe dat dan moet. Als je iets een voorwerp wil maken, proberen redeneren van welke stappen gaan er vooraf en welk basismateriaal begin je mee. Wat moet je dan doen? En ja, zo heb ik aldoende heb ik me het smeden eigen gemaakt. Rozen maken en damast maken en dan messen bijvoorbeeld daarvan. Iets unieke dingen vind ik ook leuk om te doen. Een grote spin of een heel apart hekje of zoiets. Ieder smed heeft wel een beetje zijn eigen stijl. En dat heb ik ook. Ik ben het liefst creatief bezig. Het is soms wel functioneel, net als een mes, maar dan maak ik het wel graag heel mooi op mijn eigen manier. Ik geef graag mijn eigen draai eraan. Niet rechtuit, rechtaan, dat vind ik niet leuk. Ik wil mijn eigen creativiteit graag in een werkstuk kwijt. Jullie hebben het hekje gefilmd wat ik voor iemand heb gemaakt. Die een hekwerkje wou, maar geen tralies. Dus daar heb ik allemaal cirkels in gemaakt. En een raamwerk. En dat in elkaar gelast. En een Zeeuwse knop. Want dat vond die vrouw heel mooi. Dus ik heb een Zeeuwse knop gesmeed. En die zit er in dat hekje verwerkt. En als handtekening een klein paddenstoeltje op het hek. De smid moet zich aanpassen aan de moderne tijd. Dus dat doen ze dan ook. Vroeger kwamen de mensen naar de hoefsmid toe. Tegenwoordig gaat de hoefsmid naar de manege toe. Met een klein smidsvuurtje en een klein aanbeeldje. Andere smeden maken nu harnassen en messen en zwaarden en helmen voor mensen die al die middeleeuwse festivals afgaan in de zomer. Die middeleeuwse veldslagen naspelen. Dat zijn ook smeden. En anderen zijn siersmid geworden. En je kan ook kunstsmid worden. De siersmid is er heel veel laswerk. Heel veel constructielaswerk tegenwoordig. Niet meer, of bijna niet meer, het echte smeden met een hamer en aanbeeld. Het is heel veel constructielaswerk.